In de eerste ronde, de opgelegde ronde, moeten onze bekende Vlamingen een dansstijl aanleren die wij hen opleggen. En dat is meestal niet gezeverd. De eerste die zich in de strijd gooit is een jong model met nu al een indrukwekkende palmares. Ze haalde met glans de titel van Miss België 2004 binnen en ook op de Miss World verkiezing wist ze haar mannetje te staan. Maar hoe brengt ze het ervan af op de dansvloer? Let's dance. Ellen Petrie, ex-Miss België. Ik heb 10 jaar klassiek ballet klassiek en dan ben ik echt toch 10 jaar aan een stuk klassiek ballet aan. Mijn eigen stijl is eigenlijk vooral elegant, klassiek. Maar daarom moet het ook nog niet saai zijn. Als je danst, is dat meestal ook de bedoeling dat je er een eigen accent van jezelf in legt. Dus met Piet en karakter je dans naar voren brengt in het mate van het mogelijke. Christopher Jamais, professioneel breakdancer. Ik was 17 jaar toen ik begon te dansen. Dansen is mijn leven, maar ik denk ook aan als ik 30, 35, 40 ben. Dus ik ben ook nog bezig met mijn studie handelsingenieur. En dans is geslaagd voor mij wanneer dat fun is en wanneer dat er een verhaal in zit. Toen ze zeiden dat we een nieuwe stijl gingen doen, ja, toen had ik zoiets van... Oh, ja, sowieso is dat helemaal tegenovergestelde van klassiek ballet. Omdat ballet is veel hoger dansen, is elegant en ja, voetjes gestrekt. En wat we nu doen is echt veel bruter, echt lager dansen. Dus totaal, ja, dat is helemaal iets anders. Nou ja, 4, 3, 2, 1, dus boskast. En veel pa-pa-da-da-da. Voor mij was het begin wel moeilijk. Dat komt even op je af. Ook, ik ben de stijl ook helemaal niet gewoon, dus dat is normaal, denk ik. Maar er zijn zoveel dingen die niet altijd van de eerste keer lukken, maar die uiteindelijk wel gaan. Dus komt wel goed. Laat, step en aan. Op die klap, klap. Merci. Oké? Okay. Kunnen we nog eens even droog doen? Nog een keer doen? Mijn muziek bedoel je? Nee, even gewoon oefenen totdat je het kunt. Merci. Ja, ik ken hem nog niet zo goed, maar in de les is Zansen een doordrijver. En ik voel dat Ellen echt wel een precies persoon is die echt op de details let. En ik denk dat dat heel goed is. En alleen in dans is dat sowieso heel goed. Ja. Dat is oefenen en oefenen en ja. Let's dance. Ellen, hoe verschillend is dansen met op een catwalk lopen? Oh, enorm verschillend. Dit is veel heftiger, maar echt wel leuk om te doen. Ja, dat zal wel. Jullie hebben de new style op jullie bord gekregen. En ik voel dat jullie het ongelooflijk goed gaan doen. Veel succes. Ja, grooves en moves om duizelig van te worden. Een ex-Miss België volledig op zijn Amerikaans. Hier zijn Ellen Petrie en Christopher Jamais met de new style. Come and get it if you really feel the need. Come here, my night. No stress, no fight. I'm leaving.
Wat een verrassing. Ja. Ik wist niet dat jij slagroom kon kloppen met je heupen. Ik kan nog veel meer met mijn heupen ook. Oké, we hebben nog 2 rondes. Ik ben benieuwd. En nu lopen we naar de jury. Ellen Petrie. Martin, was het New Style of eerder Ellen Style? Nou, ik denk, Ellen, je hebt een ware New Style neergezet. Het was krachtig. Je hebt met flinterde bewegingen gedanst. Goede stopbewegingen. Ik vind soms maak je armen iets compacter werken. Maar ik zie je zo stappen in een MTV videoclip. Ja, grote compliment is er niet, hè? Amai. De punten. Ik ga je een 8 geven. 8 punten van Martin. Hij is altijd heel zuinig met zijn punten, dus 8 is best veel. Amai. Ingrid, wat vond jij ervan? Ellen, je hebt de pasjes, de hippe pasjes trouwens, heel correct uitgevoerd. De accenten lagen heel goed, heel juist, op de goede momenten. Je hebt bewezen dat je deze coole moves echt wel aan kan. Wat een lovende commentaar. Ik ben heel benieuwd naar je punten, Ingrid. Mijn punten voor jou, 8. Ook 8 punten van Ingrid Koopmeijers. Ongelooflijk. Tine, luister naar jou. Ja, Ellen. De manier waarop je kan binnenlopen, sexy, zelfverzekerd. Ik heb ineens echt al meteen zin om naar je te kijken. En als je dan begint te dansen, dezelfde stoere zelfverzekerdheid, controle. Ik vond het fantastisch. Ik vond het echt heel leuk. Ik ben benieuwd hoeveel punten je geeft, Tine. 10. 10! Wow, ik geloof dat dit nog maar 1 keer of nooit gebeurd is. Ja, ik weet niet hoe ik hierop moet zingen, hè. Ja, dat is bijzonder goed. Betel het even op, hè. In totaal heb je 26 punten. Dat is veel, hoor.